Nou, hier was nog een klein jongetje. Nou, deze die is al heel bekend, die foto. Hij is op de plaats waar we nu staan is hij genomen. Mijn moeder was 50 jaar geworden. Toen hebben we met de jongen, of met mijn broertje en de vriendin een fotoshoot gegeven. En toen hebben we overleg gehad, moeten we dat in de studio doen of moeten we dat buiten doen. En we hebben ervoor gekozen om dat op de boerderij te doen. Want Mark's liefhebberij was koeien en mijn ouders zijn altijd boer geweest. Dus laten we dat hier op de boerderij doen. Mark was een rustige, vriendelijke jongen. Hij was heel graag op de boerderij. Echt een koeienman. Maar hij had ook wel veel activiteiten. Zoals? Nou, hij was lid van de MOP. Die organiseert hier in Makkinga heel veel voor het dorp. Tentfeest en autocross en andere dingen. Hij voetbalde. Hij ging 1 keer per jaar skiën met een groep. En hij... Hij is die midden in het leven. Ja. Het is woensdag 19 juni, een broeierige dij. Op het hiem van de maatskip van de familie Lemmens is al hier activiteit. Een specialiseerde bedrijf, het Abbegeer, is bijgelijks dwaande met het skiermeidje van de Dongsilo. Werk wat geregeld gebeuren moet. En toch zullen deze morgen een nachtmerrie afspelen. Hier stond die silo. En wanneer is die voorthellen? Die silo's 2 weken na het ongeval hebben ze die weggehaald. Waar ben ze? De sloper, zeg maar. Toen is die vrijgegeven door de politie en toen hebben ze hem gesloopt. Wij hadden er zeer veel moeite mee om tegen dat ding aan te kijken. Wat is er misgegaan? Ik denk dat we dat geen een van allen weten. Er is om 6:30 zijn de mensen van Hera's hier begonnen. Die hebben het spul klaargezet, het water voor elkaar gemaakt. Om 7:30 zijn ze in de silo gegaan. Toen stond er nog 90 centimeter mest in de silo. En toen het ongeval zich voordeed, nog 10 centimeter. Nou, en 10 centimeter. En toen de brandweer de desbetreffende persoon van Hera's eruit haalde, had hij geen persluchtmasker meer op. Dus ik weet niet wat er voorgevallen is, of dat hij dat persluchtmasker afgezet heeft, of dat hij zijn eigen onwel gevoeld heeft, dat hij daarom het masker afgegooid heeft. Ik heb geen idee. Ik was op het werk in Dokkum bij Dijkstra Drijsma. Dus ik was wel een dik uur nodig voordat ik hier was. Hoe hast u het jaren gekregen? Ik had het via de WhatsApp gehoord en toen heb ik mijn vader gebeld van wat is er aan de hand. En nou ja, iedereen begon help te roepen. En eerst was de tweede medewerker van Hera's in de silo gegaan. Die bleef ook help roepen. Toen is Giel, een medewerker van de Weper, erin gegaan, de derde man. Die nu eigenlijk voor een groot gedeelte wel opgeknapt is. Gelukkig daarvoor. En toen mijn zoon. Hij is als laatste erin gegaan, Mark? Die is als laatste erin gegaan, ja. Waar wie Mark op dat moment dat het gebeurde? Hij was aan de andere kant van de stal aan het klinkers leggen met een hovenier, Lex Meijer. En door dat helpgroep is hij deze kant ingesneld. Met tweeën. Lex, Meijer en Mark. En Mark was de vlugste, dus die was als vierde erin gegaan. En Lex daar ook weer achteraan op de trap. En toen Lex de benen in de silo wou, toen kwam Mark alweer terug op de trap. Die had de 3 mensen omgedraaid die met een gezicht in de mest zaten. En is weer terug op de trap gegaan. En is halfweg de trap teruggevallen. En dat had je Lex jongen? Dat had Lex gezien. En ja, die heeft er ook heel veel moeite mee gehad. Het eerste wat mij te binnen schoot was die silo. Ik had de dag van tevoren ook gevraagd van wat gaan ze dan doen met die silo en wie doet dat? En
Dat zou een bedrijf doen die erin gespecialiseerd was. En toen heb ik gevraagd, hoe doen ze dat dan? Toen zei ze, ja mam, dat doen ze met een persluchtmasker op hoor. Of ze zeggen wel van, ja, daar is niks mis mee. Apart dan eigenlijk, wat je dan de van tevoren al die vragen afstelt had. Nou, er staat eigenlijk 1 of 2 keer per jaar in de krant dat er iets misgaat met mest. En daar laat ik eigenlijk altijd expres voor aan de keukentafel. Van zo, nou weten jullie het wel. Maar er staat eigenlijk nooit bij van, dat je dus in zo'n korte tijd al plat gaat. Mark is op een gegeven moment die silo ingegaan. En die heeft gezien dat er mensen met hun gezicht in de mest lagen. Dus hij heeft waarschijnlijk gewoon gedacht, ik leg ze goed en ik ga er meteen weer uit. Hij was ook onderweg eruit. En dan nog is hij plat gegaan. Dus ik denk dat het minder is geweest dan 30 seconden. Echt secondenwerk. Ja. Iedereen die wilde helpen, ging ook binnen een aantal seconden helpen. Dus het is ook niet zo dat iemand dacht van, nou, wat zullen we eens gaan doen? Nee, helpen. De trekker die stond aan die kant van de sleufsilo. De brandweer die kon er geen gat in krijgen. En toen werd er mij gevraagd door iemand, ik weet niet meer wie, want je bent gewoon een beetje radeloos, of dat ik een gat in die silo kon krijgen. Er stonden pellettanden stonden erop. En toen ben ik van die kant uit met geweld tegen die silo aangereden. En, maar geen gat erin. Wel de halve silo in elkaar, maar geen gat. Ja, het is heel tijd paniek. Er wordt zo geschreeuwd dat de buurman, die ongeveer 150 meter hier vandaan woont, gewoon toe kwam snellen. Zo'n paniek is er dan. Maar je kunt niks. Je kunt gewoon helemaal niks. Alleen afwachten. En Josijn, het worden in praktijk 10 minuten, maar van jouw gevoel? Duurt 1,5 uur. Ja. Ik heb nu naar de rand gehoord van de brandweer dat ze 13 minuten over gedaan hebben om een gat in te krijgen. Nou ja, voor mij 1,5 uur. Er rennen nog onderzoeken van het Iepenbier Ministerie en de Onderzoeksraad voor Veiligheid om boppen wetter te krijgen wat er exact bad is in Makkingeer en waar mogelijk onsprakelijk is. De resultaten kunnen nog mannen op haar wachtje zitten. De familie nog volop in het rouwproces. Daarbij stiepen terug de hechte mienskip van Makkingeer wil de deer van zo'n Mark een plakje aan. En organiseert het joen in Donkerbroek een discussiegeerkomst met experts en boeren uit de streek. Wij hebben gezegd, onze zoon zal de laatste moeten zijn. Dat is onze opdracht nu. Daar willen wij ons eigen voor inzetten. Het ongeluk is gebeurd en we kunnen er niks meer aan doen. Maar je begint allemaal, wie zijn schuld is het? Dat is het gedeeltelijk je eigen schuld of is het bedrijf zijn schuld? Of wie dan ook. Je probeert de schuldig aan te wijzen, maar eigenlijk heeft het helemaal geen zin. Zijn laatste woorden waren tegen Lex van eruit. En eigenlijk zou ik het liefst hebben dat mensen ook echt uit die silo's blijven. Dus dan moet je eigenlijk ook op een andere manier werken als er iets met die silo gebeurt. In Duitsland, in België, in Frankrijk geen dak verplicht voor rundveemest. Waarom in ons kleine Nederlandje wel? Als het in de 3 omringende landen, die denk misschien wel 30 keer groter zijn dan Nederland, niet hoeft. Wij moeten bij de politiek zijn om die silo's aangepast te krijgen. En ook heel die mestwetgeving. Er deugt gewoon heel weinig van. Ik mag niet zeggen misschien niks, want zoals het vroeger ging met ook eventueel de normen, dat gaat niet. Maar op dit moment zijn ze gruwelijk verkeerd bezig. Ik zeg het dak eraf, een bordes eraan, een takel met een lier erop, een elektrische lier, en eventueel een man gaat erin. Dus dat ze in ieder geval dat gat niet meer in die silo hoeven te maken om die desbetreffende personen eruit te halen. Maar als die desbetreffende personen aangelijnd zijn en je hebt daarboven een elektrisch liertje staan dat je maar op een knopje hoeft te drukken, naar boven en buiten de silo naar beneden, dan denk ik dat we al een heel eind verder zijn. En Mark was in boer, dus ik denk dat hij het een heel goed initiatief vindt en ook sterk van ons. Dat wij ruimer denken, dat het niet een dossier wordt, maar dat mensen van Nederland en hopelijk daarbuiten, dat we die kunnen bereiken
om tot een oplossing te komen. We hadden er eerst 120 en we zijn nu een beetje terug aan het boeren, zeg maar, naar 90. We doen nu 90 koeien melken, een stuk of 8, 9 staan er droog. En eigenlijk een beetje dat we toch een beetje af willen gaan bouwen. Want ja, Mark die zou het maatschap overnemen. Hoe weer dat? Ja, wij hadden net 2 weken eerder besproken dat om de overname een beetje te regelen. En dat zou dan met een jaar of 2 gerealiseerd worden. Er Komt zo weg. is nou een streep doorheen de Hij had er helemaal zin in. Ja. Ja. En hoe zeggen ze dus nou eigenlijk van het bedrijf komt aan de keer? Wij zoeken eerst een ander plekje voor onszelf en dan komt de boerderij te koop, ja. En vanaf 1 april 92 wonen we hier. Begonnen met een quotum van 347.000 liter. En nu hebben we zelf 8,5 ton en Mark zou eigenlijk 1 miljoen liter gaan leveren dit jaar. Dat was de bedoeling. En hij had nog steeds groeien. Van daaruit is ook deze stal gezet in 2010. Er kunnen 140 koeien in. Hoe moeilijk is het om daar afstand van te doen? Hij is nu 6 jaar was hij thuis. Hij heeft het bedrijf van 6 ton opgebouwd naar 1 miljoen liter. En dan als jongen van 26 jaar nu. 20 jaar van de has afgekomen. En dan in 6 jaar dit opgebouwd. Ik ben er trots op.